Waarom naar de tijd van pen en papier? Dat je om elkaar te zien kilometers fietsen matte en ik nog risico in om klappen te krijgen omdat je van een oord dorp komt. Waarom naar de tijd dat de vaam aan de ene kant van de stritten kuilje en die omvangt nu de oren? Waarom naar de tijd dat je nog liefdesbrieven schreeuwen? Weer bij mijn nicht in Psaruzem. En dan weer dat Pinkster en dan gingen we altijd naar het Steensge Bosje. En in het Steensge Bosje, daar weer een ploeg uit de compagnie. En daar bleven we samen staan en bij de waan. En nou, daar liep me dat eigenlijk wel wat. Ik dacht dat dit net zo'n raar jongetje. Daar wil ik wel eens even wat meer van weten. Ik ben er voor de achteraf iets doet zien huis gaan. Zie mij haar nicht. Zo? Ja, tuurlijk. Of ik naar de achteraf iets denk. Je weet het altijd net, hè? Ik weet het En wel. trouw. Maar in elk geval, ik ben er voor de achteraf gaan. En toen we daar bij hun, bij de boerderij weer, bij de dame even verder. Nou, hadden we nou een piep vol zijn denken en toen had ik die een dikke tuut jongen en toen werd wegwezen. Hè? Nou ja, hoe die tuut weer, dat staat wel in de brief. Ja, in die brief, daar rijnt het alle kusjes. Hè? Als ze verkering ha, komt Hans alle sneuntejoen op een fiets naar Jestemar. Op een pleert doen ze dan spultjes de hele joen lang waar de zus van Gaatske en haar vreun. Du wist wat in je zielig in praat. Vond je net? Voetbal is heel belangrijk. Ja. En dat weer bij haar krijgt erom. Ze weer een, nou ja, dat is misschien het juiste woord net, maar een leuke flap uit. Hè? Zie je het? Ja, maar ik was er hyper van, want het 80 jaar zei er heel over niks. Hans zit 2 jaar om de dienst op de Wilhelmina-kazerne in Assen. Het is in die tijd dat ze elkaar schreeuwen. Dan denk je, oh, zo druk wat verder van de past. En dan schreeuw je maar bij je lullige dingen op. Niet je gewoon dagelijks beleven eigenlijk. Ja, nou vind je dat heel simpel te men doen. Ja. Ik vind het nou makkelijk om te leren. Mijn enigste lieveling. Het is vrijdagavond 9 uur. Zo net je aanzicht ontvangen. Die brief van mij komt nu wel erg laat, maar ik wacht er nog steeds op een klein berichtje van jou. Eenmaal kom ik weer bij jou terug. Dag, mijn hartje. Er zijn vele miljoenen lieve meisjes, maar niemand zoals jij. Hans. Dan ga ik alles uit de kast. Ja, nu weer van verzetten.